Volle energie erin. Ja, dat moet goed komen. Play, hard, play, smart, play, together, come on. Voor het eerst sinds 2004 is er een Fries rolstoelbasketbalteam actief in de eredivisie. De rolstoelbasketballers van DOV uit Ljouwert en Dijna van het Jereveen werken geer om ze op het hoogste niveau spelen te kennen. En dat is belangrijk voor de sport in Friesland. Er wordt veel meer aandacht in Friesland aan het rolstoelbasketbal nu gegeven. En we krijgen er dus ook wat meer nieuwe leden bij. En dat willen we nog steeds. Dus hoe meer leden, hoe beter. En hoe hoger het Friese rolstoelbasketbal het wordt. We hebben een team in de A-divisie en een team in de eredivisie. Dus dat sluit mooi op elkaar aan. Dus de hele jonge speelsters die beginnen, of spelers, die beginnen ook in de A-divisie. En die kunnen ook groeien door naar de eredivisie. Ik denk dat dat echt gewoon goed is. De resultaten zijn dat alleen nog net. Alle 12 wedstrijden in de eredivisie waren nog nota verlen. Juster kwam concurrent Antilope Utrecht op beziet in Ljouwert. Na een goede start van DOV Dijna kantelt de wedstrijd in het tweede kwart. Antilope neemt een 29-18 voorsprong. Twee spelers die daar onder skieren kennen binnen Daphne van den Broek uit Snits en Jelmer van Brunschot van de Kniepen. Beide meiden ze kansen maait het aan onder de Paralympische Spelen in Rio de Janeiro. Dat is alleen nog net wis. Er zijn nu 15 of 16 heren. En er komen nog een paar bij. En er mogen maar 12 heen. Dus dan moeten er wat mensen afvallen. Dat geldt ook voor de dames, al houdt Daphne haar benamend waande bij de ontwikkeling van de Oranje Vrouwlie. Tuurlijk leeft dat. Maar je weet ook dat het gezamenlijke doel goud in Rio is. Dus je bent gewoon met het team bezig. Dus ook zelf om beter te worden, maar ook als team beter te worden. In juni werd meer duidelijk hoe de selecties. Trok goed te presteren, maar DOV Dijna kennen beide spelers haar in de kiekerspielie bij de bondscoach. Tjin Antilope zit een oerwinnende net in van de Ljouwter Veenster rolstoelbasketballers. In het tweede kwart komt DOV Dijna nog waarom, na 21-30, maar daarna rent Antilope uit. Na 4 kwarten stiert er een 51-41 eindstand op het scorebord. Daardoor bleef DOV Dijna in het debuut hier voor eerst zonder punten in de eredivisie.